We staan hier in Boetenpost en wij zullen Joert een bezoekje brengen aan mevrouw Walda de Vries. En ja, die had het al hier wel wat meemaken. En wie zullen haar een pakketje brengen van echte bakker de Jong. Ze zit in een huis, ze zit druk te lezen. Ze had het nog net in de gaten dat we er aankomen. En ja, de naam staat op het huis. Ik goed beveiligen, want de deur wordt openmaken met een sleutel. Goedemorgen. Wij zijn hier bij mevrouw Sjoerdje Walda de Vries. Dat klopt helemaal. Dat klopt helemaal. Ja. Nou, mevrouw Walda, wij hebben een licht presentje van jou. Kom maar in zoeken. Nou, dat is hartstikke mooi. Oké, voor wij, want dat is het zo raar. Daar wie hier in aan boord, meneer Walda. Oh, dat zou mijn zoon wezen. Oké, en die zei van ja, ze hadden het al niet wel wat voor de kerst noemen. Nou ja, het is oorlog, is mijn man overleden. Hij had jaren had er uit ziek geweest, maar ja, dat jaar er niet bij. En nu in oktober, dat mijn schoonzoon heel ernstig ziek is. En die is 60 jaar, mijn dochter is zo'n 50, dus dat is wel iets heel ergs. En ja, dan ben je alleenig, je kunt je niet even uitdrukken. En ik ben net in iets maar even oorlog zitten hier te kleien, daar hoor ik net van. Dus dan moet je dat alleen nog een beetje verwerken. Het valt soms net aan, maar wie redt het? We hopen dat jou er maar goed van kan kennen en dat je weet dat er een protte mensen aan jou denken. Geweldig. Ik vind het geweldig. Nee. Ik ga fjouwer ben en ze ben ook alle fjouwer lief van mij. Verrassend dichtbij. RTV